Kita on bitte gamma bitte koemus kun vipen puonkapen skalle laaders mun taasen anrahma. Nus ke bedai gan after losking boom wisu bitte. Tam jan zamme dahe. Alos kai boom. Ola. Hij zolas. Awis ma boom. እንታይ ke bekan nach puspe. Losking boom nese. Ja? Awis ma bin intama na parton de voisin, un intama no gusta. A Guillaume Mohammed canta qua. Guillaume andin wel to min qua. También te was glad. Awis nam to dos kai boom ganta ta helis. Ja wis nog sai. Guas kanei onde. Desse no que pa variante no zona de coco pimpulso. Der weten intama na kap plaza waar niet gewoon tussen de jongen. A moment goed ik lees tutte. Dus goed ik ken ik was kan ook wat uit. Kan ik geen droesen de goeie voor boek. A ben moment goed is. Na partino was toch ging ik het dan weer doen. En ik kon ze ik ja weer zeker gewoon. Ik ben 10 na partino was het was. Hij wil ook zo'n hard praten. Ik ga maar op die kwam. In Duitsland. Hij toonde, zou Christi Diegers, dat is Christi Diegers. Ja, dat is helemaal komt, doet hij mee waar hij die liep.